Oké. Ik ga niet, je weet, sentimenteel doen we normaal gezien niet al die dingen, maar... Het is wel heel veel geld. Mijn hart klopt heel hard nu. De puzzelstukjes moeten ooit eens in elkaar vallen ook. En we hebben alle twee al veel ook shit in ons leven gehad en veel miserie. En elke keer, je gaat even omhoog, gaan we naar beneden en dit en dat. En... Er moet ooit eens een einde aan komen. En ik vond... Ik heb ons ingeschreven met het idee van ooit moet dat een keer stoppen. Dan moet een keer, ooit moeten de puzzelstukken en moeten de blokken een keer goed vallen voor ons. En ik had daar het gevoel dat ik sowieso de helft wel goed had. De helft had ik minder goed, maar zij dan zegt effectief dat ik er vier goed had. Zo. Ik ben gewoon, zoals dat we in ons werk ook heel veel doen, puur op mijn buikgevoel gegaan. Ik hoop dat het mij... Ja, dat het mij niet kwalijk neemt wat ik ook gedaan heb. Let it rain or not. Wat is het? Ja, het is natuurlijk een spel. Hè. Ik heb met Niels hier, we hebben ons met twee en met het publiek hier een paar keer goed geamuseerd. Die ballen die vallen goed, die vallen slecht. De ballen heel slecht gevallen een paar keer. Dus na die eerste ronde stonden we, hè, hadden we toch een schoon bedrag bijeen. We hebben dan zelf een keer... Ik heb een keer een risico genomen. Ik dacht van... Ik ook. Ik weet niet of je gezien hebt. Ik heb ook af en toe een risico gepakt. Ik dacht, kom. Ik dacht, allee, wat doet dat met die pruik? Ja. Okay. Ik zeg, ik doe een double in de tweede ronde. Op de 25.000. Ik had dat fout. Dat was een van die tweede en dat ik had fout. Een van die, ja. En we komen helemaal op nul. Dus ik heb een beetje, ja, die derde ronde, ja, alles of niks gespeeld. Full gas. En ja, 100.098 euro. What the fuck? Meer dan 100.000 euro! Ismaël Lemos! Allemaal recht, dames en heren! Het is voor jullie, jongens. Jullie gaan naar huis met meer dan 100.000 euro. Meer dan 100.000 euro, dames en heren. Voor mij, hij gaat trouwen. Het wordt een heel schoon kostuum. Ze gaan naar de Premier League en ze gaan nog zoveel andere interessante dingen doen. Maar ze hebben het dubbel en dik verdiend. Wij zijn heel blij voor Yannick en Mike.